Vandaag is de 5e editie van Zomervrouwen van start gegaan in de evenementenhal. Tijdens dit driedaagse evenement is van alles voor de vrouw te beleven. Zomervrouw is eigenlijk een evenement waarvan de beurs natuurlijk een groot gedeelte is, in samengang met inderdaad entertainment. Dus dan moet je ook denken aan modeshows, demonstraties, workshops, dansoptredens en dat samen met inderdaad gewoon een hele veelzijdige en gezellige beurs. Dat maakt Zomervrouwen. Speciaal voor de Lustrum-editie wordt er zaterdagavond een Ladies Night georganiseerd. En dus om iets extra's te doen voor alle bezoeksters hebben we gezegd, we organiseren op de zaterdagavond een speciale Ladies Night. Dat is samen met onze mediapartner Vita Magazine. En dat is eigenlijk inderdaad gewoon een hele gezellige avond. Een hapje, een drankje, ook veel entertainment. En er staan ook inderdaad een aantal kraampjes gericht op de Ibiza-stijl. Dus er kan ook nog een beetje geshopt worden. Op de beursvloer zijn 120 stands te vinden, waarvan de helft terugkerende exposanten en de andere helft nieuwe exposanten zijn. Waarom zijn jullie hier? Omdat dat altijd een heel gezellige beurs is. En wij zijn zussen met een schoonzus van mijn andere zus. Die is voor de eerste keer mee, maar wij vinden het geweldig. We maken er gewoon een gezellig morgentje uit van. Samen met mijn vriendin. Doen we altijd. Nou, ik hoop wat nieuwe ideetjes op te doen en vooral de zomerdingetjes. En ja, we beginnen nu al met de parfum, dus de nieuwe geuren allemaal. Dus ik wacht af. Ik hoop op een verrassing. Nou, eigenlijk is de reden dat mijn moeder staat hier op de beurs en wij kregen 2 vrijkaartjes. Dus vandaar dat we even komen kijken. Nou, ik vind het heel erg gezellig. Ook nog gezellig dat je bekenden tegenkomt. Lekker praatje maken, lekker een beetje eten. En vanavond om 5:00 zijn we weer thuis. Omdat deze beurs al voor de 5e keer georganiseerd wordt, mag er wel gesproken worden van een goed aangeslagen formule. Ja, vrouwen houden van shoppen, hè? Wat dat betreft denk ik natuurlijk dat dat de hoofdreden is. Nee, ik denk dat vooral ook de veelzijdigheid hier heel erg leuk is. Maar ook dat het gewoon niet immens groot is. Kijk, wij zitten hier voor Zuidoost-Nederland. Wij hebben zo'n 120 exposanten. En ik denk dat het ook gewoon net leuk is voor de dames hier, zeg maar tot zo'n 40-50 kilometer, om dus hier naartoe te komen en gewoon een gezellige dag te hebben. Voor alle dames valt er ook nog een speciale prijs in de wacht te slepen. Mensen kunnen zich bij de fotograaf van de beurs laten fotograferen. Samen met vriendinnen, moeder, dochter, collega's, noem het maar op. Dan selecteren wij inderdaad een aantal dames waarvan wij denken, nou, die kunnen geschikt zijn voor het gezicht van Zomervrouwen. Die plaatsen wij op onze Facebookpagina van Zomervrouwen. En daar kan iedereen dan op stemmen. En degene met de meeste stemmen, die wordt het gezicht van Zomervrouwen. Zomervrouwen is tot en met zondag van 10 tot 5 te bezoeken. De Ladies Night wordt zaterdagavond tot 11 uur gehouden en kan alleen bezocht worden met een dagticket.